Two shots. Huh? Two shot. Gerisi bekle var seni. Kaç? You have two ranges. It's two shots. So die man hier veel win, je altijd win 5 board. Als je 5 board gaan winnen. Jai! Schiet eruit, schiet. Schiet Jenny. Kijk Kanye. Kijk Kanye. Ons kijk Kanye die cushions laten naar Je moet meer laten glijden, je moet ons aardig keren, nu glijden niet. Schiet je nog. Apa nog steeds you? Oké, daarom. Zoom. Ini schiet. Ini exit. Jangan di cancel. Goed. Kun je hem dan, weet je niet. Verkeerde bal, Geno. So je weet niemand beter JD man gaan winnen, Jenny. So je weet niemand meer als J gaan winnen. Aku ganjen, nu nanti balan, itu nas balan kerja ki ama kartu cocok ki.